Ja, de Marotte-kapel uitzittert. En dit wordt hun clubleid. En de lui die vorige week gekeken hebben, die weten het misschien nog. Maar we gaan een wedstrijd houden voor verenigingen. Heb je een stamtisch, een poolbiljartclub, maakt niet uit wat je allemaal hebt. Als je een clubleid hebt, willen we dat ger van ik horen. Schik als een briefje, moet je dat allemaal opzetten. Naar postbus 94, Omroep Limburg, het Ei van Sint-Joost, 6200 AB in Bestreek. Daar gaan we er gaat mee doen. Het is de bedoeling om na de vastelavond in het Ei van Sint-Joost op televisie, om al die clubleden hier ten geheur te gaan brengen. Want ik moet het wel zelf komen zingen natuurlijk. Shutterie, de ganse non de du. Alles wat clublied heeft, wil voor je horen. Kijk eens wat ik hier allemaal neem. Ik heb staan 3 fantastische jonge heren. En om ze maar eigenlijk voor te stellen, uit 1964 te worden Prins Remun, wil ik dan zeggen, Jan de Eerste Loogs, uit 1987 Joden Tweede Lomme en uit 1966 Tim de Eerste Timmermans. En waarom zijn die aardprinsen, wie dat Remun heet, waarom zijn die hier? Die hebben een stek bij zich. En op dat stek staat een sneeuwuil. Een sneeuwuil, een witte uil. Ja, en dat is, ja, je ziet er een beetje uit wie Afrikaanse stamhoofden. Hè? Zo vullen voor ons ogen dat zijn voorover hebben dus nu wit laten schminken. Normaal zijn we zwart. Ja, zo'n stek, hè, want veel oud-prinsen, gildes, zal ik maar zeggen, die kennen dat niet. Dat is niet zomaar gaat, daar kent ze niet zo met lopen. Dat is een waardigheidsstek. En wie ze daar met mislopen en zo gaan allemaal, dat kunnen hier de heren van Le Dauphin Libéré, de bevrijde kroonprins, die kunnen er ook een hertig woordje over mitspreken. Eerst wil ik weten, wie loopt ze met dat stek? Laat dat maar eens zien. Laat dat maar eens zien. Wie loopt hier normaal met dat stek? Er zijn twee mogelijkheden. Onder de arm en in de hand. We zullen eerst demonstreren onder de arm. Laat maar zien. Onder de arm, daar gaan ze. De aardprinsen, ja, kom maar, 1 rondje. Zo, dit is... Die zijn niet gek. Die zijn niet gek in Remun. Maar nu is er een reglement opgesteld. En daarvoor zit je hier om dat ook aan alle lui duidelijk te maken. Want er zijn natuurlijk allerlei voorschriften. Ja. Voor beginnen bij Boeteshoes. Boeteshoes. Binnen Boeteshoes of in de openlucht Boeteshoes? We beginnen met binnen Boeteshoes. Binnen Boeteshoes hield ze de stek biedig. Hij mocht ze nooit afgeven in de garderobe. Hij mocht nooit met naar de toilet. Gaat binnen gedangers. En hij moet zorgvuldig beheerd worden. Dus altijd biedig houden. En wie is het dan Boeteshoes? Boeteshoes. Dat is binnen bij de 9. Of in de openlucht. Openlucht is. In de openlucht. Nou, dan loopt ze dus weer zo met hem. Of toen loopt ze zo met hem. Ja. Hebben ze dan nu ook een paar te kleden van hun? Zeker weten, hoor. Dan hebben ze tenue de ville, dat hebben we voor nu aan. Rokkostuum. En angerkleden. Maar duidt het nooit aan in de zwembox. Hebben ze hem niet biedig. Ja. En met kloonspak hebben ze hem ook niet biedig. En als ik nu toes ruzie met mijn kenger heb, wat kan ik hem daar ook voor gebruiken? Het is een ontheiliging voor de kinder en voor de stek. Hoe wordt hij dan bewaard, de stek? Op een eervolle plaats. Nooit in de paraplubak. Ik heb hem op een show liggen. Ja? De show, dat is het altaar van de hoeskamer. Jo, waar heb je hem liggen? Ik heb hem, voornamelijk heb ik hem altijd Boeteshoes binnen. Dat wil dus zeggen, ik heb er een fudraal voor. En dat heb ik dus neven de auto staan. En als ik dus morgens wegga, dan pak ik me de stek met. Nu kan ik me voorstellen, je loopt Boeteshoes, loop je hier op straat. En dan kun je de andere aardprins, die kun je tegen. Dan moet je dus begroeten, maar je hebt hij stek in de hein. Dat geldt niet voor een andere aardprins, maar dat geldt voor iedereen. Voor iedereen deze tegenkomt en deze goede dag wil hebben. Ja. Zeggen, nou dat is heel eenvoudig. Is dat u hebt ze stek, stel dat ze hem zo drugs. Ja. Nou, dan kom je eens tegen. En dan pak je de stek in de rechterhand. Laat dat maar eens zien. Dan kun je hun tegen. Dan kom je Tim tegen. Ja. Dan pak je de stek in de rechterhand. Ja. En de stek, die zegt dan goeiedag. En dan zeg ik alleen, doe zuster er goed uit vandaag. Of doe zuster er slecht uit vandaag. En als ik iemand anders tegenkom of zo gaat, dan denk ik niet zo, dan kun je zeggen, val in de poor, bij wie ze van spreken. Maar je moest nooit goeiedag zeggen, of goeiemiddag of goeienavond. De stek. De stek deed dat. Nu is het in aardprinsen, is het zo, die leven niet eeuwig. Die gaan dood. En dan, ja, dan die stekker dan, wat moet er met? Wie wetst toe dat veer niet eeuwig leven? Ja. Dat is punt 1. En de stek, die mocht op de kies liggen.
En dan met de sneeuwuil in de rierrichting. Hij mag ook in de kies liggen. Maar daar hebben ze ook zoveel lol niet meer aan bewijzen. Ja, de Romeinen namen vroeger alles midden in de Egyptenaren. Zeker, en de vikingen werden in het scheep verbrand bewijzen van spreken. En Remun is dat niet. In Remun wordt men niet verbrand, nee. Nou, het is in ieder geval, je weet het nu, hè. Als je dus in Remun in het tegenkomt met zo'n stek, en dan weet je wat je moet doen. Even wachten tot de stek goeiemorgen heeft gezegd, en dan zal de betreffende persoon wat gaat tegen u zeggen. En nooit tegen de sneeuwuil de knoep zeggen, of het handvat. Dat is een diepe belediging, is dat. En nooit tegen de stek knuppel zeggen. Ook als een knuppel de stek terug. Dan blijft de stek de stek. Goed, maar op de kapel. Het volkslied.